Urbi en orgie. En ga heen in vrede en vermenigvuldig u. Veld hij nog uit de beesten? Hij wil alles te breed. De ene is er smeriger als de andere. En weet ze voor wat? Omdat het de moeder der vastelavond is. Iedereen deed alsof het de laatste is. Wie komt dat aan? Omdat eigenlijk de bom valt. De bom valt. De vastelavondsbomveld. Als de legoonzak heb ik gedrukt. Mag ik om 7 uur beginnen? Moet ik eerst het as beginnen verzamelen? Ik ben nu aan het stoken achter de hoofd. En dan vind ik al dat as en dan dacht ik, kom allemaal goed. Kom allemaal goed. En dan gaan we daar hier eten. Hè? Ja, dat moet ook. Maar geen vlees. Geen vleeselijke genuchtens. Geen vlees eten. Geen warm vlees van 37 graden. Dat mag allemaal niet. Nee, alleen hieringen. Gewoon een smerige vis. En een vis. Geen warm vlees van 37 graden. Alleen een vieze hiering. Dat mag. Dan wordt het vuil bier drinken. En de vis moet zwemmen, hè? Ja. Geweldig. Het is fantastisch dit. Oh, geweldig, ja.